Flarissen aan het begin van de revue geleden wakkelt, staat hij en zit daar het zwakste wat geleden te bieden heeft. Oorsprong, Oostoes, dat is het motto van 2020. En dat sprook niet alleen maar taal is, dat zult geen de komende vastelandstijd goed merken. We gaan heel kort jullie welkom heten. En natuurlijk, voor de laatste keer hier op de revue in ons midden, onze grootvos, maar ook onze burgemeester, mijn partner, de heer Schertox. En ook de heer Pieter Meekels, mijn partner, de heer Benny van Rijswijk. Dat is heel ding aangedaan. Ik zeg, Benny, toch die gaat goed. Want het stuk is het warm vanavond. Ook mijn partner, van harte welkom. Gemeentesecretaris, de heer Kusters, van harte welkom. Wethouder Jos Bessems met partner, van harte welkom. En dan heb ik er één vergeten. De heer Leon Geile, ga moest niet gewoon vergeten. Ook van harte welkom. Wat is het? De Senaat van harte welkom met ook in het midden erevraagers de heer Pauline met Ega. Welkom. Ja, van de Vlaamse, dan ga ik het toch doen. Ik ga links beginnen. Ik ga ons allemaal een klop op de show geven. Ik ga echt de grond voorstellen met het gevaar dat ik natuurlijk de naam vergeet. Maar dat wil ik toch niet koninkje genomen. Ze hebben het nodig. Een stevige show kloppen, datgene wat ze gedaan hebben, maar zeker wat ze nog moeten gaan doen. En dat geldt ook voor de vos van de motor. Hier staat links Oliver Wenke. Enigszins gehavend Max van Einde. En een dubbel applaus voor onze jarige 47 jaar, de zussen niks van Marin Horselt. Nico Thomas. En een van de snelste vragers, althans op papier, Ivo Onderkamp. En hoe ziet u nog niet meer dat Keuvel wat de roodkansvurig zijn? John Friedrichs. Altijd goed laksen, Frans Mullers. En nog beter lachen, Roman Kuijs. Onze schrijver, Luc Broets. Onze penningmeester, Ruud van der Velde. Onze vice-oppervaris, de vierde, Kevin Wits. Onze voorzitter, Frank Bessems. En onze Jeroen Remmel. En last but not least, Frank Helwig, de ceremoniemeester. En de man is juist aan de getuigenschuld, de afstapperklaar is de heer Bert Lebbes. En die is eigenlijk heel onbelangrijk, want het allerbelangrijkste, dat is het draaibestuur boven helaas straks afschiet van hem. En door steekt in het midden de 72 stadsprints, die gaat u de naam dadelijk nemen, maar links en rechts die twee adjudanten, en die gaan u straks heel kort vertellen welke hoogtepunten dat die met een 3 in het afgelopen jaar hebben meegemaakt. De twee adjudanten, rechts van u, Floris Bessems. En links van u, Joshua Ramakers. En nog even in het straat middelpunt. Onze 72 stadsprints geeft een geweldige applaus, nog heel erg verder te gaan. Los, de eerste Jensen! Maar het Vlaamse, ik heb het net al genoemd. Oostblok, Oostoes, we gaan ook genieten waar we ons onderdompelen in de revue. En voor de komende 2 uurtjes geldt niet Oostblok, Oostoes, maar Oostrevue, Oostoes. Amuseer dich en tot straks vastelovend samen.